Stone 5. Writing an application letter. Het schrijven van een sollicitatiebrief. I am very interested in the position of catering assistant. Ik ben zeer geïnteresseerd in de positie als catering assistent. I would like to apply for the job of electrician. Ik wil graag solliciteren naar de baan als elektricien. I saw the advertisement in the newspaper. Ik zag de advertentie in de krant. I saw the vacancy on your company's website. Ik zag de vacature op de website van uw bedrijf. I have a lot of experience in this type of work. Ik heb veel ervaring in dit soort werk. I'm experienced in caring for the elderly and the disabled. Ik ben ervaren in het verzorgen van de ouderen en de gehandicapte mensen. I've had a work placement at a department store for 6 months now. Ik heb nu 1,5 jaar een stagewerkplaats in een warenhuis. I've been an intern at the bakery since October. Ik ben stagiaire bij een bakkerij sinds oktober. I have worked part-time at a garage for a year and a half. Ik heb 1,5 jaar part-time bij een garage gewerkt. I'm a good candidate because I am enthusiastic and highly motivated. Ik ben een goede kandidaat omdat ik enthousiast ben en zeer gemotiveerd. I'm the right person for the job because I am open to new challenges. Ik ben de juiste persoon voor de baan omdat ik opensta voor nieuwe uitdagingen. I look forward to hearing from you soon. Ik kijk er naar uit gauw iets van u te horen. I look forward to your reply. Ik kijk uit naar uw reactie. I am available for a personal interview. Ik ben beschikbaar voor een persoonlijk gesprek. Please find enclosed my CV. Als bijlage vindt u mijn CV.